Ik breng een bezoek aan Zomers, de ijssalon. Hoe ben je erop gekomen om dit vak te gaan doen? Nou, we zijn zo'n 10 jaar geleden begonnen inmiddels. En wij deden allebei wat anders, want ik ben dit samen met mijn broer gaan doen. Wij zijn compagnons en mijn broer was een politierechercheur. En ik was een ambulancechauffeur. En we hadden allebei zoiets van, we hebben veel meer een passie in andere dingen. En zeker om mijn eigen zaak te beginnen. En ook heel erg de passie bij een leuk product als ijs. En we hebben gezegd van, we gaan het roer omgooien en we gaan het anders doen. Je bent begonnen met ijs, maar dat ga je niet zomaar doen. Daar heb je denk ik wel een opleiding voor nodig. Ja, dat klopt. We zijn de eerste 3 jaar, denk ik, voordat we daadwerkelijk open gingen, hebben we ons voorbereid op het open gaan. Ook het doen van opleidingen om ijs te kunnen maken. Het zoeken van je partners, het zoeken van je leveranciers, het zoeken van een plek. Maar ook het hebben van een goed idee hoe je het wil hebben, is heel erg belangrijk. Ja, en heb je nu ook echt last van coronatijd? We hebben gelukkig geen last in de zin van dat we daar financieel onder lijden. Dus we zijn daar heel gelukkig in. En we zijn natuurlijk wel het enige uitje wat mensen nog hebben. Als je uitgaat, je kan nergens meer naartoe. Alle dingen zijn dicht, terrassen, horeca. Alleen de etenszaken mogen nog open zijn. Het ijs eten is nog een beetje een vreemde eend in de bijt. Want dan is dat nog iets leuks wat je met je kinderen kan doen. Dus dat hebben mensen ook massaal gedaan tijdens de corona. Met een beetje biologische melk. En dat wordt eigenlijk de basis van ons roomijs. En dat vroeger had je bijvoorbeeld wat andere producten die ook werden gebruikt om de smaak aan toe te voegen. Wij proberen zoveel mogelijk gewoon, als je chocoladeijs hebt, dan maak je gewoon met de chocola. Als je nootijs hebt, dan maak je gewoon met een mooie notenpasta gaat erin. En we gebruiken ook eigenlijk geen kleurstoffen, want dat is allemaal een beetje niet meer van deze tijd. Mensen zo willen dat ook niet meer. Dus op die manier probeer je daar ook echt in tegemoet te komen, dat je biedt wat mensen zelf willen. We maken iedere dag onze eigen mix en die wordt gepasteuriseerd, weer teruggekoeld. En dit is eigenlijk de basis van al het roomijs. En ijs is een mooi product, je maakt een mooie melkmix, daarna voeg je de smaken eraan toe die jij wil hebben. En dan kan je je ijs gaan draaien in de ijsmachine. Dit is een ijsmachine en dat is ontzettend prachtig apparaat. En eigenlijk wat je doet, je gooit het ijs, de mix gooi je hierin. De ton, de buitenkant gaat heel erg hard vriezen. En de messen, die plastic messen die erin zitten, die schrapen constant het ijs van de buitenkant van die ton af. Daardoor krijg je dus niet dat het ijs kan bevriezen als een blok ijs. Maar het wordt constant kapot geslagen door die messen, waardoor je die romige structuur krijgt. En krijg je daar ook door niet die stukjes van het glasijs erin? Die stukjes glasijs, dat heeft eigenlijk niks te maken met het maakproces. Dat heeft alles te maken met het schepproces. En als de jonge lui niet goed genoeg scheppen, dan scheppen ze water in het ijs. En dat heeft ermee te maken dat bij iedere ijsbol die je schept, moet je even je lepel spoelen. Die moet je heel goed afkloppen en een beetje drogen voordat je het volgende bolletje weer gaat scheppen.